En op Urk is altijd wel wat te vieren. De 100ste wedstrijd voor Jacob Tol, de 200ste voor Bram Brouwer en de 300ste voor Jan Kramer. En daarom kregen ze bloemen. Urk begon overdonderend aan die wedstrijd. Men zocht direct de aanval. Hier de bal bij Klaas Wakker. En hij vindt met een prachtig steekpaasje Kees Wakker. Die heeft de hoek voor het uitzoeken. Hij kiest de lange hoek. En dat betekent al heel vroeg in de wedstrijd, na 2,5 minuut, 1-0 voor Urk. En dat was een hele mooie opsteker. Kees Wakker, voor het eerst weer in de basis na wat blessure leed, passeert hier doelman Harmen Couperus van ONS. En om onbegrijpelijke redenen zakte Urk toen heel ver weg. Men miste de scherpte, men miste de motivatie en men miste ook de lust om die wedstrijd tot een goed einde te brengen. Hier al een kans voor Patrick Veldman van ONS, maar hij schiet in het zijnet. Doeltrap dan van Harmen Couperus. Bal wordt opgevangen door Pieter Ras. Urk zoekt toch weer die aanval. Via Tijmen de Boer komt de bal uiteindelijk bij Jacob Tol. En die schiet op de buitenkant van de paal. En dat was een hele mooie kans voor de Urkers. En ook de laatste kans in de eerste helft. Die de toeschouwers weinig bood. Jan Kramer dan in de tweede helft met een voorzet. Bal komt bij Jacob Tol. Die geeft hem voor Pieter Ras kopt en via de lat gaat de bal over. Hele mooie kans voor Urk. Pieter Ras mist net. En Urk gaat door in de beginfase van die tweede helft. Wil de beslissing forceren. Wederom Pieter Ras. Hij ziet dat de doelman van ONS, Harmen Couperus, als aan de grond genageld staat en vindt de korte hoek. En dat betekent heel erg simpel 2 tegen 0. En dan lijkt de beslissing gevallen daar op Urk. Pieter Ras, man die heel veel waard is voor Urk, vindt de korte hoek. En Urk gaat gewoon door. Via Bram Brouwer dan aan de linkerkant van het veld. Moet de bal even onder controle krijgen. Ziet Jan Kramer doorlopen. Kramer denkt, ik ga die bal voortrekken. Maar dat lukt niet helemaal. Bal wordt over de achterlijn gespeeld. Betekent een hoekschop voor Urk. Gaat die hoekschop heel ver bij de tweede paal komen. Bal wordt gemist. Komt uiteindelijk voor de voeten van Jacob Tol. Haalt ook uit, maar schiet net voorlangs het doel van Harm Couperus. En dan ONS deed hij ook nog wat in die tweede helft. Hier via Sibold Jellema. Trekt de bal voor. Veldhuizen stompt de bal weg. Komt voor de voeten van Henny Meijer. En die ziet dan Robert Minnesma vrijstaan. En die heeft vervolgens geen enkele moeite om de bal binnen te schuiven. En dan is er nog ruim een kwartier te spelen. En ruikt ONS zijn kans. Henny Meijer knalt op tegen Van Veldhuizen. En uiteindelijk ziet hij daar dan Minnesma vrijstaan. En dan is het zomaar 2 tegen 1. En dan wordt het een beetje zweten daar op Urk. Want de Vriezen gingen gewoon door. Hier wordt heel slecht uitverdedigd. Robert Minnesma in balbezit. Schiet op het doel. Bal gaat in de lucht. En dan een kopbal van Abe Kuipers. En dan is het zomaar 2 tegen 2. Maar laten we in die herhaling nog eens even gaan kijken wat er eigenlijk allemaal gebeurde. Minnesma met de trap. De bal wordt als een raket gelanceerd. En is het Kuipers die met zijn linker elleboog Van Veldhuizen helemaal ondersteboven duwt. Van Veldhuizen is wit heet, want hij vindt dat dit absoluut geen geldig doelpunt was. Maar de scheidsrechter Kamstra die blijft bij zijn besluit. Het wordt 2-2. Urk verliest weer kostbare punten.